Het commissariaat Paramaribo Noordoost is al geruime tijd bezig met verfraaiingswerkzaamheden in onze binnenstad. Reden genoeg voor de redactie van Focus om de districtscommissaris Mike Nerkus hierover te spreken. Wat we allemaal hebben gedaan vanuit het commissariaat aan verfraaiing is we pakken samen met de gedetineerden, pakken we dan de bermen aan de straat, bermen de straat, de randen, om eigenlijk het wegdek een beetje te accentueren. Gaat u dan zien, u gaat ook zien rondom het paleis, daar in de buurt van het fort, door het kabinet van de president door. Daar zijn we al begonnen om de trottoirbanden met wit te verven en de opritten met rood. Alleen dat wanneer men aankomt, toch, dat je dan eigenlijk ziet waar de weg eindigt, waar de weg en waar de weg begint. Dan moet je nog even afstemmen met de afdeling wegen van openbare werken om dan de scheiding op de weg te plaatsen en de zebrapaden even op te frissen. Zodat eigenlijk je een stukje veiligheid ook brengt op de weg. En dat de weggebruiker ook dan precies ziet waar zijn rijhelft is. En waar het trottoir begint en trottoir, zeg, men zich kan bewegen. En kortom is eigenlijk om een stukje, je accentueert bepaalde delen van het wegdek. Om ervoor te zorgen dat de rijder, de bestuurder van het voertuig of bromfiets of zo, zichzelf beter kan bewegen en zich ook beter kan oriënteren op de weg. Het idee komt eigenlijk van een van mijn harde werkers, is Anwar Mune. We spraken over een stukje veiligheid en toen heeft hij het geopperd. En we zijn daar begonnen. Een tijdje geleden en nu gaan we dan gewoon verder en gewoon even het uitbreiden door. Totdat we dan eigenlijk de hele binnenstad, Jodebeestraat, Maagdenstraat, alles eromheen, de binnenstad hebben gedaan. Dat is gewoon een stukje werken met de gedetineerden, de riolering wordt er geveegd en dan wordt schoongeveegd en schoongemaakt en daarna geverfd. En dan hopen we ook dat de samenleving ons ondersteunt door het ook verder te onderhouden. Want eigenlijk wat wij missen hier in Suriname is een stukje onderhoud. En de meeste mensen wachten meer op de overheid om het te doen. Terwijl dat stukje van de berm voor uw woning, voor uw zaak, tot de as van de weg, de verantwoordelijkheid is van de eigenaar of eigenares of houder van het pand. En als iedereen een stukje zou kunnen bijdragen door zijn berm en tot de as van de weg schoon te houden, dan hebben we dan eigenlijk de omgeving, het land, en ook heeft men ook zichzelf geholpen aan een stukje ordening, een stukje netheid alom. We zijn nu in de binnenstad begonnen omdat eigenlijk daar een beetje druk is. Toch? Er is wat meer verkeer tijdens bepaalde uren van de dag en soms ook in de avond. Dus we zijn begonnen vanuit het drukke gedeelte naar buiten toe. Toch? Om daar te kijken hoe het zich vertrekt, hoe het werkt. Hoe het verkeer erop reageert. Toch? En dan gaan we dan van daaruit dan verder. Maar u weet, alles kost ook een beetje. Dus naarmate we de middelen binnenkrijgen, dan zorgen we ervoor dat we de middelen terugkanaliseren. Naar dit soort kleine projecten, waarbij de samenleving kan zien dat eigenlijk systematisch de omgeving een beetje een andere look krijgt. En ook een beetje geaccentueerd wordt. Dus, en dat men ook zich beter kan bewegen. We zijn ook bezig te bekijken om bepaalde plekken, worden wel bomen geplant en plantjes gezet, maar we denken nu meer in de richting van de Haag. Toch, we weten eigenlijk net een soort ietsje breer en niet al te hoog, maar in een bepaalde diameter of een bepaalde lengte vol geplant is. Toch, waardoor als ze gaan bloeien, dat je eigenlijk een hele blok hebt aan bloemen, waardoor eigenlijk ook je de omgeving opvleugt. Dank u wel. Graag.